Hoi, we hebben de boeren de laatste tijd best vaak gezien. En ja, ik ben het ook wel met ze eens dat ze moeten protesteren. Want ja, ze hebben het best wel zwaar, die boeren. Er wordt van alles beslist en ja, zij kunnen er ook niks aan doen. Maar goed, boeren. Ik wou met jullie een trekker gaan tekenen vandaag. Doe je mee? Gaan we een trekker tekenen. Ja, een trekker. En dan bedoel ik natuurlijk niet zo'n trekker waar je de vloer mee schoonmaakt. Maar een landbouwtrekker. Ja, we hebben de boeren veel gehoord natuurlijk de laatste tijd. Maar laten we ze nu eens een voertuig tekenen. Een trekker. Zo. Banden met profiel erop, hè. Nou, ik weet niet of dat zo een beetje. Het lijkt meer een tandwiel zo op deze manier, maar goed. Dat is natuurlijk ook wel de bedoeling van zo'n band. Dat hij genoeg profiel heeft dat hij door de modder kan trekken. Weer een leuke woordspeling. Door de modder kan trekken. Met de trekker. Maar goed. Zo. Oh, hier zit natuurlijk ook nog wel een sparkbord op. Zo. Achterlicht. Hoppakee. Ik weet niet of dat er zo uitziet precies. Maar ik heb ook geen voorbeeld eigenlijk gepakt van de trekker. En dan het voorwiel natuurlijk. Ook een sparkbordje. Zo. Hopla. Bumper. Neus van de trekker. Vroeger zat hier dan ook nog een schoorsteen op. Ik weet niet of dat nog is. Of een knalpijp. Die er hier uitkomt. Een beetje moderne trekker. Een moderne lamp. Zo. Nou, dan zit hier nog een soort trapje om in die cabine te komen. En dan hebben we hier de cabine. Zo, op die trekker. Achter een raampje, hier een raam. En hier een grote raam. Ja, en dan hebben we hier natuurlijk nog een constructie waarmee ze een ploeg erachter kunnen hangen. Of een, hoe heet het, een landbouwapparaten. Zoals bijvoorbeeld een ploeg of een maaimachine. Ik zou zeggen, probeer ook een trekker te tekenen. Het is niet eenvoudig, dat zie je al wel weer. Zelfs ik heb daar moeite mee. Ja, dat wil ik niet alles zeggen hoor. Misschien ben je wel heel goed in trekkers. Heb je die ook heel vaak getekend. Ik heb altijd van die dingen die ik vroeger heel veel heb getekend, die teken ik heel makkelijk uit mijn hoofd. Maar ja, je ziet het, dit is weer wat lastiger. Goed, probeer zelf ook een trekker te tekenen en dan zie ik jullie morgen in de volgende video. Tot morgen.